Het geweld wat werd gehanteerd was vooral dat gebruik werd gemaakt van messen. Waaronder één groot kapmes. Ik heb dat hier bij mij, mevrouw de voorzitter, als stuk ook van overtuiging. Dit is een mes wat later werd aangetroffen op aanwijzing van een van de verdachten. Wapenen en vermomd zoenen de drie wolvengeesters een ierlien snackbar sinds 10 weken oud scoort uitvallen ha. Ze namen honderden euro's, sigaretten en drank mee. De impact wie grut op de slachtoffers. Dan ben je toch bang op je werk. Je gaat ontzettend met tegenzin naar je werk toe. En ja, je hebt minder vertrouwen in mensen. En toch elke keer als die deur open gaat, heb je toch even het idee van, oh, daar zijn ze weer. Ik werden ze ervan verdacht dat ze op een gedik een automobilist beroven ha. Op het Jereveen wie een bestuurder van een invalide wijn het slachtoffer. Justitie eerste joert 9 en Sonny cel zijn de twee oudste verdachten van 19 en 20 jaar. Ze ontkennen likwols. Ik had een klein beetje op gehoopt, mevrouw de voorzitter, dat verdachten vandaag uiteindelijk hun betrokkenheid zouden erkennen. Verantwoordelijkheid zouden nemen. Pas als je dat doet, kun je verder met je leven. Maar moeten ze zien zitten? Ze zeggen helemaal niks. De jongste verdachte van 16 jaar bekende zijn oordeel en wiesde de oren twee aan als meiplegers. Tjen hem waard Inge cel eerste de hoogste straf voor een minderjarige. Nevens een van de advocaten binnen de oorval net te bewijzen. Hoe ik het eigenlijk hier zie, het OM wordt geconfronteerd met ernstige overvallen. En wat gaat men dan doen? En ik zeg het wat oneerbiedig, het bewijs wordt bij elkaar geharkt. Als we maar heel veel bewijsmiddelen achter elkaar opnoemen en bij elkaar zetten, ja, dan lijkt de bewijsconstructie sluitend, maar dat is het niet. Uit 2 weken docht de Louter rechtbank uitspraak.